Nou, als er wat is, dus bellen, hè? Eindje gemaakt is net. Ja, maakt die. Nou, gelukkig maar. Heb ik gisteren de hele avond voor in de keuken staan met z'n tweeën. Draaien, draaien. Het is hier hartstikke gezellig. De sfeer zit erin en het is droog. Dus wij zijn helemaal blij. Er komen aardig wat mensen op af. Oh ja, dat is echt super. En vorig jaar heen weer 110 tot 1000. Dus we hopen dat dat nou ook best een slag gaat. Maar als ik zo mee hinnesje, is het al je mensen, het is al je auto's dus. Hoe gaat het met de Chris, man? Een beetje draaierig. Maar ik vermijd ze met poerenwijs, ja. Ja. Ik ben hier geboren. Dat huisje. Mijn ouders die hebben hier ook altijd gewoond, dus het trekt toch altijd een beetje, hè? Ja, en hoe gezellig is het? Ja, heel gezellig. Tot nog toe, hè? Ja. Oh, je bent kreeg begonnen? We hebben net begonnen. Ja. Nummer 48. Nummer 48. Ja, elk dorp wil toch wat doen, denk ik, voor inwoners. En ik, dat saamhorigheidsgevoel, dat je dan in eigen dorp even gezellig bij elkaar wezen kennen verkriest. En dat is eigenlijk altijd hier de opzet best. Ja, er zijn prutte verweders hier, maar ja, ze staren gewoon Elsie, komen er meer bezoekers uit de hele regio. Even een gluwijntje als een kopje snert en dan komt de sfeer er vanzelf in. Nou, lekker eten. Het is allerheerlijkst. Ja? Ja. Ik zou ook maar een bakje nemen, wat je meer. Ja? Ja. Maar toch niet, ik mag maar even naar de Kriesmerk. Ik ben een oorverweter, dus een schön heel soort bekend, hè? Zie je, direct ik nog even bij de Kreemkesdaal. Ja, zeker. Ja. En wat heb je? Nou, ik hoef er niks meer te nemen van een vrouw, maar ik haal wat jongen. Dat En wat heb je, jongen? is een mooi steekje. Dus dat neem je even voor de vrouw mee. Ja. Maar wat aardig voor jou. Ja, je moet goed op het spul passen, hè? Wil je met koffie of thee? Thee? Tot nu toe de stand had ik weer heel tevreden en ik praatte met en zei ik ben al haast uitverkocht, weet dan met jou wat rijden. Dus het wordt dus echt wel kocht, dus dat is wel heel leuk, want ik bedoel, er is niks. Als je om 9 of 8 uur inpakt, dan is niks verkocht. Ja, we willen echt dat het voor iedereen een gezellig familieuitje is. En geen meuk. Geen meuk, nee, absoluut geen meuk. Daar ben je allergisch voor. Het klinkt heel eigenwijs, wat is dit? Ja, maar de meesten snappen het wel. Hè. Als er gewoon binnen en die hebben wat in. Vorig jaar hebben we gewoon mijn plaktattoos. Ja, sorry, maar dat vinden wij dus net op een. Dan ben ik heel direct, dan zeg ik gewoon, ja, sorry, het past niet in ons concept. Nee, geen tattoos, maar de Christ. Nee. En tuppenwerk net. De wielenpolen, die heeft wel iets met Christ. Hoe ken je dat? Ja, als de een begint, het is ook aanstekelijk, hè? Dus als de een één lichtje ophaakt, dan, ja, dat doe ik ook. Nou ja, die ook. En het wordt steeds meer. En het heeft gewoon wat. Het is gewoon gezellig. Ja, ik ben echt een Christfreak. Ja? Ik ga mijn hele huis van boeten verlichten en van binnen versierd. Het is bij mij een groot kerstpaleis. Ja.
Zeker. Ik ben Nechten. Ja, ik ga nog krijg je een piek op een halve, maar ik ben Nechten, ja. Ja. Om 8 uur dan pakken die mensen wel hierin en dan moeten de crème al weer op red worden. Maar we hebben zo'n 100 meter luchtsnoer, we hebben 1400 lampjes die zitten, die moeten al weer uitdraaid worden. Nou, dan gelukkig hebben we heel veel vrijwilligers, maar die crème moet al weer op red worden. Nou, de rotsen moet weer van de stritten, was de stritten misschien achterleid. Alles moet weer netjes. En na de tijd geven we aanstek even zitten, even gezellig emotioneel, even afsluiten. Gluwijn erbij. Nou, kratje bier en wien. Dan moet maar lekker uitslepen. Ik denk het, ik wacht nog naar een kerstmarkt in Greensma, waar weet.